Lekker. Zo. Ruik je dit? Top. Dit mes heb ik ooit een keer in Thailand gekocht. Echt voor 1 euro of zo. Lekker hè? Echt het beste mes ever. Fantastisch. En dan komt hij. Je weet niet wat er gebeurt. Hoe geweldig is dit? Ik wil nooit meer wat anders. Oh, wauw. Ruik je het? Mooi is dit. Hoe mooi kan eten eruit zien. Wat lekker. Ik weet wat ik eet. Zo lekker. Een beetje van mezelf en een beetje van de bed. Ik heb mijn parels niet aan. Hoe kan ik nou koken zonder mijn parels?